We zijn al een tijdje bezig met de Ramadan, maar wij staan niet stil. Want wij zijn inmiddels al bezig met ons volgende project, wat we gaan lanceren na de Ramadan. En dat doen we samen met Jihad. Jihad is leiderschapscoach, Ja. maar heeft ook een heel mooi boek geschreven. Ja, dat klopt. Geef eens even aan. Dit is een carrière boosterboek. Dat zal ook een basis vormen van de hele videoreeks. Wat ik eigenlijk vooral doe, is mensen leren hoe ze meer grip krijgen over een carrière. En dat ga ik tijdens de reeks eigenlijk ook behandelen. Dus ben jij benieuwd hoe je meer grip krijgt over jouw carrière? Bekijk dan de videoreeks. En het project wat we gaan doen bestaat uit 10 explainers die Jihad gaat verzorgen als het gaat om obstakels die je omzet naar kracht. En daarnaast gaan we ook de verdieping in 10 podcasts. Uiteindelijk is de bedoeling, omdat het een Utrechts project is, dat we in verschillende wijken elkaar ontmoeten. Ik heb er heel veel zin in, dus zorg dat je erbij bent. En abonneren.